heb tijdens corona natuurlijk iedereen wat minder muziek gemaakt. Toen ben ik een jazzopleiding gaan doen. Was superleuk. We hebben wat jazzdingetjes gedaan. Zitten in een combo samen. Die vond ik wel tof trouwens. Ja, dat is ook wel heel lekker. Maar het ging toch ook wel weer kriebelen om zelf liedjes te schrijven. Dus we zijn weer los. De eerste 2 singles zijn nu uit en mijn debuutalbum komt eraan. Wie ben ik wanneer ik mijn ogen sluit? Ik zie het zo. In je moedertaal, ik in ieder geval in mijn moedertaal, kan ik me het best vertolken, zeg maar. En alle liedjes zijn... ik zie het een beetje als... Weet je, als je op vakantie gaat, heb je toch die bolletjes met sneeuw erin die je kan schudden. Ja, en elk liedje is ook een soort souvenirtje uit mijn leven, weet je. Het past uit een bepaalde periode in mijn leven. En het helpt mij om dingen te verwerken, maar ook om... dat je iets hebt waardoor je dan, als je naar luistert, kun je eraan terugdenken. Dus ook om positieve dingen een soort plekje te geven. Volg me op social media als je dat leuk vindt. Who's That Girl? En dan ga ik je op de hoogte houden.